We leven in een tijd waarin alles altijd wordt vastgelegd. Met onze mobieltjes, onze video- en fotocamera's verdwijnt nauwelijks nog een moment in de vergetelheid. Nog niet zo heel lang geleden was het vastleggen van ons dagelijks leven eerder een uitzondering. Als je al over een filmcamera beschikte, dan werd die maar mondjesmaat aangezet. Maar alles bij elkaar ligt toch op de Nederlandse zolders, achter in kasten of op planken, in schuurtjes en in de rijke provinciale en landelijke archieven, vele uren aan uniek amateurfilmmateriaal. Het vertelt het verhaal van onze geschiedenis, ons dagelijks leven en hoe dat veranderde. Daarover gaat deze serie, Nederland op film. Wie over een eigen filmcamera beschikte, zette deze vooral aan tijdens de vakantie. En daar gaan we het deze uitzending over hebben. Over hoe wij op vakantie gingen. Of hoe we in eerste instantie niet op vakantie gingen bij gebrek aan tijd en geld. Totdat de vakantie het jaarlijks hoogtepunt in ons leven werd. Onze oproep om uw eigen vakantiefilms in te sturen leverde prachtige beelden op. En vele verrassingen. Het fenomeen vakantie is eigenlijk nog heel jong, zou je kunnen zeggen. Althans, voor wat we maar even de gewone man zullen noemen. Voor de mensen met geld was dat heel anders. Wie het zich kon veroorloven, trok er eigenlijk altijd al op uit. Lekker naar de kust of men reisde half Europa door om een paar weken aangenaam te verpozen. Zelfs het verre buitenland was voor de rijkere Nederlander een bereikbare bestemming. De familie Enthoven trok al in de jaren 20 naar Egypte. Een land dan nog van haast mythische proporties. Een geweldig avontuur langs de laatste der klassieke wereldwonderen. Vader Paul Enthoven legde het allemaal vast met zijn 16 mm camera. Voor later. Wie in goede doen was en met de auto op vakantie wilde, die nam zijn eigen chauffeur mee op reis. De rest van het personeel hielp met het inruimen van de auto. Zo ging dat bij de chique familie Duivis bijvoorbeeld. Inderdaad, die van de nootjes. Daar loop ik. Kijk, links. Zie je wel? En rechts loopt mijn zusje van 2 en ik ben 4. Ze gingen om het jaar naar het buitenland of naar een gehuurd huis in Nederland. Om elk jaar naar het buitenland te gaan was te luxueus. Was ook natuurlijk kostbaar. Ja. Ja, en dan gaat hij de benen kieken van de dames, ja. De benen van mijn moeder. Moeder had in de auto altijd een kapje op. En muziek speelde altijd een grote rol, want mijn vader maakte ook zelf liedjes. Die maakte een soort ode liedjes op de prachtige omgeving waar we dan waren. Ons mooie Zanemeuze ligt vers in het geheugen en nog eens zo'n reis, dat lag allemaal wel tegen. En als je dan toch je eigen chauffeur mee had tijdens je tour door Europa, dan kon de goede man ook wel even de bordjes met de etappe-aanduidingen ophouden. Zij die geen zeeën van tijd hadden, niet steenrijk waren, maar er wel even tussenuit wilden, gingen een paar dagen naar de Hollandse kust waar men hoopte op een Hollands zonnetje. Maar dat alles was in de vroege 20e eeuw niet weggelegd voor de modale Nederlander. Die werkte intussen gewoon door. De eeuw was al aardig onderweg toen de werkgevers, heel zuinigjes, de eerste vrije dagen begonnen uit te delen. En dat was niet omdat ze nou vonden dat de werknemers daar zo'n recht op hadden. Het was meer onder druk van de vakbonden. En in 1930 was het dan eindelijk zover. De allereerste bouwvakvakantie. 3 volle dagen betaald verlof. Nou, wat een feest. Want de rest van het jaar was het gewoon 6 dagen per week hard werken. Wat te doen met die ongekende luxe? De mogelijkheden van de doorsnee Nederlander waren beperkt.
Een eigen auto was ondenkbaar. Een treinreis kostte een klein vermogen. Dus was je vooral aangewezen op de fiets. Die bracht je naar de Limburgse grotten, naar de Hunnebedden in Drenthe... en een enkele avonturier trok zelfs naar het Drielandenpunt. Kon je toch mooi zeggen dat je in het buitenland was geweest. Wie niet te ver van de grens woonde, ging naar Duitsland. Dan kon het gebeuren dat je op je stadsfiets een on-Hollandse helling moest bedwingen. We waren er heerlijk even uit. Al vroeg in de 20e eeuw ontstond er een hagelnieuw fenomeen. Iets wat onze vakantiebeleving voor altijd zou veranderen. De komst van de camping. Nou ja, het bleek ons op het lijf geschreven. Primitief, jazeker. Maar het was heerlijk om even uit de sleur van alle dag te zijn. En wat kookten we in de jaren 30 voor onze tent na een lange dag in de buitenlucht? Juist, oliebollen. En de volgende dag, pannenkoeken. Veel te snel moesten we weer huiswaarts, waar een vol jaar werken ons scheidde van een volgende vakantie. Die camping, dat bleek een blijvertje. Het is goedkoop en gezellig. Je kon er je eigen potje koken en zelfs je eigen bloemetje op de campingtafel zetten, net als thuis. En naar de kinderen had je geen omkijken. Er verandert niet zoveel aan de manier waarop we onze vakanties in eigen land op de camping doorbrengen. Alleen aan de brillen kun je zien dat we wat zijn opgeschoten in de 20e eeuw. Tot de caravan populair werd. Ineens konden we een heel huis meenemen. Alles was weliswaar iets krapper dan thuis, maar dat mocht de pret niet rukken. Kamperen werd veruit de populairste invulling van de vakantie, in eigen land of elders in Europa. Wie heeft er geen herinneringen aan koken op butagas? Aan water halen voorbij de tent? Met een wc-rol onder je arm door de regen? En al die andere typische dingen die bij een kampeervakantie horen. Laten we de klok nog eens een stuk terugzetten. We kregen materiaal binnen wat je best historisch zou kunnen noemen. Materiaal waarvan je ook wel een beetje schrikt als je het nu ziet. Neem de filmbeelden gemaakt door amateurfilmer Piet Schenstok in 1937... toen hij op vakantie was met zijn familie in Duitsland. Eenmaal in Duitsland aangekomen ziet de camera van Schenstok overal de voorbode van wat de wereld in de jaren daarna te wachten stond. Een andere amateurfilmer, Mindert Hepkema, kwam in dezelfde tijd nog dichter bij de wereldgeschiedenis. Hij en de leden van zijn Friese volksdansvereniging bezoeken ook in de jaren 30 Duitsland. De camera legt beelden vast die een paar jaar later in een heel ander daglicht zouden komen te staan. Hepkema blijkt in hetzelfde hotel te zitten als de minister van Propaganda, Jozef Goebbels, en Robert Ley, de leider van het Arbeidsfront. Op zijn minst curieus is de vakantiefilm van net na de oorlog, waarin een familie vrolijk de vrije zomerdagen in een Noordwijkse bunker doorbrengt.
Een bunker die kort daarvoor nog operationeel was in de strijd tussen Duitsland en de geallieerde troepen. Noordwijk was sowieso een populaire bestemming. De familie van der Linde ging er jarenlang iedere zomer naartoe met hun 6 kinderen. Ja. En vader van der Linde legde het allemaal vast met zijn filmcamera. Ongeacht het weer betekende dat elke dag en de hele dag naar het strand. En daar zit mijn oma, die komt ook eventjes een dagje op visite met een vriendin. God, ik met de hoed op. Die gaat zich helemaal mooi maken dat mijn vader haar kan filmen. En dan is ze klaar en dan stopt mijn vader met filmen. Dat weet ik nog zo goed. Daar kom ik met mijn verkering uit Noordwijk. Altijd visite als we daar waren. Er zijn weinig mensen die van mijn leeftijd films hebben, hè, als kind zijnde. Dat is niet zoveel. Dus we zijn er altijd wel heel trots op geweest. Ja. De Waddeneilanden trekken al jaren miljoenen toeristen van over de hele wereld. En dat zal niet veel minder worden, want Texel is onlangs verkozen tot 1 van de 10 beste vakantiebestemmingen ter wereld. Maar de eilanden zijn al jaren populair. Bij jong en oud, bij rijk en arm. Al voor de oorlog werden de zogenoemde bleekneusjes uit de arme wijken van de grote steden naar Schiermonnikoog gestuurd. Om aan te sterken in de gezonde zeelucht. Een amateurfilmer ging mee met een peperdure rolkleurenfilm anno 1938. Het was een hele reis naar die eilanden. In uren gerekend was je misschien nog wel sneller in Parijs. Eerst ging het per auto, of vaker per trein, richting de veerboot. Een reis op zichzelf. Daarna de grote oversteek. Zoals deze familie die in 1958 naar Terschelling gaat. Als de brandaris opdoemde aan de horizon, dan wist je zeker, de grote vakantie is begonnen. Twee volle weken op vakantie was inmiddels wel zo'n beetje de norm geworden. En te oordelen naar de films die we zagen, werd van iedere minuut intens genoten. Let wel, ook op vakantie bleef de Nederlander plichtsgetrouw en vooral proper. Voor we huiswaarts keerden, werd het hele huurhuisje, en dan ook echt het hele huisje, in kraakheldere staat teruggebracht. Zo deden we dat. De vakantie gaf de amateurfilmer ook de tijd om eens flink creatief uit te pakken. Let op deze vindingrijke montage op het strand van Terschelling. En deze cineast heeft zich vermoedelijk door Hitchcock laten inspireren. Zo leefde menig filmer zich helemaal uit. Het waren vooral de vaders die de camera's bedienden. En sommige van hen waren daarin zo fanatiek dat de rest van de familie na verloop van tijd daar, nou ja, knettergek van werd. Eigenlijk een beetje zoals nu nog gaat. Zoals de familie Mandersloot op vakantie in Oostenrijk, die op hun wandelingen nooit de top van de berg haalde. Telkens zag papa weer een mooi plekje. En dan konden wij weer stoppen en wachten. Van wandelen kwam er op deze manier niets. Nou, ons humeur werd er niet beter op. Het maken van een vliegreis was eigenlijk in het grootste gedeelte van de 20e eeuw voorbestemd aan een selecte groep mensen. Maar langzaam maar zeker kwamen vliegtickets binnen het bereik van een grotere groep Nederlanders. En Schiphol was niet alleen een vertrekhaven, maar heel veel mensen gingen daar ook gewoon een dagje naartoe om zich te vergapen aan de vliegtuigen, of zoals sommige mensen in die tijd het ook wel vliegmachines noemden, die vertrokken naar de meest exotische bestemmingen.
Het Italië van de jaren 50 was bijvoorbeeld nog een behoorlijk uitheemse bestemming. De familie Hendricks maakte die reis en men keek de ogen uit in dat geweldige land. Op de markt vond je inheemse producten die je bij onze kruidenier nog nauwelijks kon vinden. En gewoon langs de kant van de weg groeiden de heerlijkste vruchten. Aan het eind van de film mag moeder de camera zelf even vasthouden, zodat ook haar man vereeuwigd wordt op de familiefilm. De Spaanse costa's werden intussen ook steeds bereikbaarder. Wie naar de filmbeelden van het Salao van de jaren 60 kijkt, ziet al duidelijk de voorboders van het latere massatoerisme. Salao staat nu vooral bekend om de hordes Engelse en Nederlandse jongeren die zich daar in het nachtleven storten, maar een halve eeuw geleden was dat heel anders. Het zijn dan vooral nog keurige gezinnen die zich ervan maken met de keurige vakantiebezigheden. Langzaam maar zeker stappen meer Nederlanders in het vliegtuig. Mieke Vloon uit Apeldoorn was nog maar één keer eerder in haar leven op vakantie geweest. Naar Egmond aan Zee. Mieke is 16 als zij met haar ouders en zusje naar het verre Mallorca vertrekt. Ja, we werden weggebracht hier. Och, mijn zus en ik, och. De familie moet erg wennen aan de ongekende hitte, ook al omdat het appartement niet over een airconditioning beschikt. Hijgend, puffend en zwetend komen ze de vakantie door. Dit is leuk. Ik weet nog dat dat heel apart was, dat het zout water was. Dat waren we ook niet gewend. Wat ook heel apart was, dat is me altijd bijgebleven. We hadden winterkleren meegenomen voor 's avonds. Dus een zwart fluwelen broek had ik bij me. En mijn moeder had een fluwelen rok bij zich. Want wij dachten, nou, voor 's avonds koelt het af. En dan hebben we leuke winterkleren bij ons. Nou, het was zo heet dat spul gewoon in de koffer is blijven liggen. Dus dat beeld van, je gaat het najaar in, zoals in Nederland. Dus wij dachten ook, daar gaan ze ook het najaar in. Naar Spanje op vakantie hoefde niet per se een dure grap te zijn. Je kon ook naar de Costa Brava met je eigen kever en gewoon je eigen keuken meenemen. Zoals de Rotterdamse familie Millekamp. Met een tussenstop halverwege Frankrijk, waar je je loeizware katoenen en altijd oranje tent opzette. Zo'n tent die onteelbaar was als het had geregend. De autoroute naar het zuiden bracht je in je eigen tempo in Spanje. Waar alles eigenlijk net als thuis gewoon zijn vertrouwde gangetje ging. In de middag van de derde dag is onze vakantiebestemming bereikt. Iedereen die in die tijd wel eens in Spanje is geweest, die weet dat het Spanje van Franco eigenlijk een soort, was een beetje ontwikkelingsland. Dus ieder exotisch detail werd vastgelegd op film. En dan konden we thuis laten zien hoe anders het toch was dan in ons, veilige Nederland. Een andere amateurfilmer is in het voorjaar van 1974 niets vermoedend op reis in Portugal. Aanvankelijk verloopt de reis zoals je mag verwachten. Tot hij na een paar dagen vanuit zijn hotelkamer ziet dat er iets wonderlijks aan het gebeuren is. Hij lijkt eerst nog wat angstig en legt het gebeuren vast van achter zijn hotelraam. Dan krijgt hij in de gaten dat hij midden in een militaire staatsgreep terecht is gekomen. Hij blijkt getuige van wat we later de Anjer-revolutie zijn gaan noemen. Het blijkt een geweldloze revolutie,
De soldaten dragen anjers in de loop van hun geweer. En als de filmer merkt dat er geen gevaar dreigt, zie je zijn zelfvertrouwen toenemen. Hij durft zijn lens steeds dichter op de vrolijke mensenmassa te richten. Geschiedenis in wording, vastgelegd op reis. Het vakantieland bij uitstek, ook toen al, was natuurlijk Frankrijk. De chique Côte d'Azur lijkt opvallend weinig veranderd in al die tijd. De internationale jetset laat zich er bewonderen door passanten als de Nederlandse familie Hendricks. Die met veel enthousiasme al die glamour vastlegt met de eigen Super 8 camera. Geen land ter wereld dat jaarlijks zoveel toeristen ontvangt als Frankrijk. Ton en Nine Bakkenes uit Kortehoef horen daar al decennia lang bij. Toen had je nog zo'n mooie bruine baard. Ja. Stukje slanker. Al voor ze kinderen kregen, trokken ze jaarlijks naar Frankrijk om daar te kamperen. Vaak op afgelegen plekken, midden in de natuur. En dat veranderde niet toen ze eenmaal ouders waren. Ze spraken net genoeg Frans om de dagelijkse boodschappen te doen. En gekookt werd er op 2 pitjes butagas. Oei, mooie blonde haar. Oh. Ja, nou weet je het weer waarom ik zo verliefd werd. En zo zie je op die films de beelden voorbij komen die inmiddels tot het collectief geheugen van ons land zijn gaan behoren. De schitterende bergen die we ook al door de Tour de France zo goed hadden leren kennen. De haarspeldbochten in die bergen, de sprookjesachtige kastelen en de volle stranden. En oh ja, de ansichtkaarten voor het thuisfront natuurlijk. Waardevolle herinnering om het nu zo weer terug te zitten. Dan, ja, dan komt er wel iets boven van. Hè. Top, top. Het was mooi, ja. Maar dit is echt prachtig om te zien hoe we verliefd we waren en hoe mooi het was eigenlijk. Ja, prachtig, prachtig, ja. Aan de andere kant is het ook wel dat je nu wel even bepaald wordt bij dat er toch wel heel veel jaren tussen zitten. Ja. Ik van, oh, wat was ik mooi vroeger. Dat is ook wel een beetje wat ik zie in zo'n filmpje. Ja, rozen verwelken, bloemen vergaan. Hè? Onze liefde blijft eeuwig bestaan. Dat schreef je vroeger in de poesjealbum. Je poesjealbum, ja. Ja. Kijk, dat enorme massatoerisme zoals wij dat nu kennen, dat was er toen helemaal nog niet. Tegenwoordig kun je overal toeristen enorm horen klagen dat er, jawel, zoveel toeristen zijn. Je moet er allemaal maar opkomen. Eigenlijk hebben we steeds meer behoefte aan een soort authentieke ervaring, weet je. We willen iets onbezoedelds, we willen iets bijzonders. Dus we trekken naar Nepal, naar Chili, naar Mongolië. Maar eigenlijk was dat 60 jaar geleden niet veel anders. In deze streek in Oostenrijk sta ik je perplex van het mooie wat moeder aarde je kan laten zien. Verder gaat het naar Puchstal, waar we komen met een pontveertje over de Donau. Dit liefelijke dorpje is nog niet door de toeristen ontdekt. En we kunnen hier de landelijke bevolking aantreffen in hun gewone Oostenrijkse doen. Vakantie vieren, het was nog niet voor iedereen weggelegd toen de filmcamera's een intrede deed, inmiddels alweer zo'n 100 jaar geleden. Maar in de tweede helft van de 20e eeuw nam het een enorme vlucht, ook letterlijk. Het eigen land hadden we al eerder ontdekt en nu was het buitenland aan de beurt. Onze wereld is enorm veel groter geworden, onze blik is wijdser geworden en al die tijd hadden we die drang om het allemaal op film vast te leggen, net als nu.
Kijk, wij Nederlanders hebben altijd heel erg de behoefte gehad om bij een clubje te horen. Dus volgende week gaan we het hebben over het verenigingsleven. De plattelandsvrouwen, padvinders, de zwemvereniging. En dat was niet altijd makkelijk, want een protestantse voetballer wilde vooral niet op de katholieke voetbalclub.